Yo, beste kijkers, we zijn hier aangekomen bij een verlaten pretpark, een mini pretpark. Heel veel dennenappels of zo, een bakje. Ja, voor de verkoop van mijn planten. Ik heb het idee dat hier iets niet valt. Ja, verkoop van mijn planten en dieren en leven nog bij een pretparkje in. Denk ik. Hier zijn we bij de ingang. Nieuw slot. Ja. We zijn nu al even aan het exploren hier. Maar we ontdekken niet echt dat het een pretpark is, maar meer een grote bloementuin of zo. Echt best wel groot. Oh nee, het is wel een pretpark. Kijk daar, treintje. Daar staat de eerste trein al, dames en heren. Oh yo. Heel hard karretje. Ik weet niet wat dat is, maar een of andere poppen of zo? Ik heb geen idee. Hier nog een soort. Ja, hok waar dieren in hebben gezeten of zo, denk ik. Wat denk jij wat dit is, precies is geweest allemaal? Het is een groot tuincomplex geweest waar mensen toch langs konden komen. Kaartje konden kopen, denk ik. En dan wilden mensen ook wat plezier geven, gunnen door rond te kunnen kijken. We hebben ook nog een beest in gezeten. Ja, niet wat voor dier. Nee. Vogels. Ik denk een vogel, ja. Dit is een of ander heel groot verblijf. Ik weet niet wat hierin heeft gezeten, maar.
Sorry mensen dat ik zo snuif, maar ik heb een beetje last van hooikoorts. Ja. Ja, op zich geweldig. In eerste instantie niet helemaal verwacht van de locatie, maar we dachten echt aan zweefmolens en dat soort kippenvoer. Ja. Met een kachel, ja, dit was een soort ja, theetuin of zo is het geweest, een soort. Ja, ik denk dat mensen dan zelf hun groenten konden plukken. Misschien? Ja, met vogels en allemaal leuke dingen erbij. Hier, dit komt nog in de houtkachel. Dat is een of andere kattenbakken wat daar staat. Ja. Er zijn allemaal stekjes en allemaal potjes en plantjes. Yo beste vriendjes, dit was het verlaten kleine pretpark in Duitsland op de hoogte van Maastricht. Zie je later. Your steps keep me awake, don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace, now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. Oh,